Boa noite. Bom tarde para todos na Corsol também. Feliz fim de semana e danke que você está junto conosco viaje mais. Conosco tem mais de 30 você jogar, você tem computer, você tem telefone, você tem tablet, iPad, que tá caminha conosco tem mais de 30 e participar. Donando você informação, donando você tudo o qual conosco por adquirir na local nanta conhecimento, passando-nos por passar over, passando-nos tour por ser mais melhor tur dia de novo, melhor informar e melhor educar. Na primeiro lugar, me quero chamar de bom binico te caba e danke na tour esnan que te siga join us, puntrando bolso também com coração de humildade para like e share nos programa para mais tanto gente por ser conhecido e também escuta toda a informação que nós temos para preparar. Tunami bo like, tunami bo share, sina kumi por sata quem te snang ko junto conosco, sata quem snang ko a share, sata quem te snang ko nos ta on ko ne awe. Danke na Milen Els, Janot Seya, Janice Demon, Madame Lupe também. Thank you, danke para junto conosco, danke para sempre bye, bosnang ta presente. Hunter Hellemans também, danke que você não tem. Like e share. Assim, mais ainda por bini e escuta, lo qual que nós também apresentar. A noite nós temos para duas parte de informação com a senhora professor Flora Houtappel, que estava até 2 semanas passadas e a dar alguma explicação tocante de assunto de UPG e LGO. Nossa palavra com esse man aqui é também a trobe e junto com nós que conclui a série aqui de LGO, informação de LGO UPG e assim nós por seguir o seguinte step. Que vai para o step de assunto de corro, para assim também nós chegamos a uma conclusão. Para toda essa grande informação, hopi importante para assim nós possa e tá bom na altura kiko nos tem kiko tá guarda nos e unda nos tá vai coisa mais importante mesmo você me tá pedindo você viaje mais para share com mais tanto gente possível e assinatura gente por tá bom informar. Legal, me quero papia Hopi, boa noite na Antônio Robeleio, Jacob Mercey, Luti van den Berg, Adorable Fel, Ivan Rosario, boa noite para o tour. Share com mais tanto gente possível e a assinatura por ser bom informar. Legal, me chama mi invitado arriba. Goedemiddag, goedenavond, mevrouw Houtappel. Boa noite en voor jullie boa noite en van ons nog net bon tarde, ja. Correcto. En hoe gaat het? Hoe is het met het weer? Hier wordt het morgen lengte. Ja, ik vlieg zondagavond naar Nederland voor familiebezoek. Dus ik heb begrepen dat het reuze meevalt ten opzichte van vorige week. Ja, klopt. En hier is het oké. Het is wat we hier een beetje koud vinden, is natuurlijk valt voor Nederland reuze mee op het ogenblik. Dat is niks. Dat is echt niks wat jullie koud vinden. Nee. Nou, mevrouw Houtappel, u was hier 2 weken geleden en u had ons het een en ander geïnformeerd en geleerd en bijgepraat. En er was een hele, laten we zeggen, consternatie is groot woord, maar er was een hele geroezemoes in de bevolking. Van hoe, wat nu? En velen hadden vragen. Ik had een stukje van een interview gehoord, ook van de week dat u was bij een radiostation. Maar ik moet eerlijk zeggen dat, laten we zeggen, de begrip of... Ik weet het niet, hoe ik het moet uitleggen, is niet zo duidelijk onder de bevolking. Het lijkt alsof men niet begrijpt wat eigenlijk wordt uitgelegd. Klopt dat? Nee, ik denk dat het voor bijna iedereen een nieuw onderwerp is. Alleen vakidioten zoals ik hebben zich daar al jaren mee bezig gehouden. Dus het is wennen om, zeg maar, keuzes te maken tussen zaken waar je nog niet eerder mee bezig hebt gehouden. Ja. En daarom merk ik dat er veel onduidelijkheid is door ook
van mensen dat zij ideeën hebben en dat er dingen aan elkaar worden gekoppeld. En waar ik dan verbaasd over ben vanuit mijn wetenschappelijke achtergrond. Maar dat heeft toch niets met elkaar te maken. Dus het is niet meer dan logisch. Want tot voor kort hield maar een beperkt aantal mensen zich met dit onderwerp bezig. En nu is het een politiek thema geworden. Dus ja, dan is het belangrijk om je zo goed mogelijk te laten informeren. Ja, en nu dat het een politieke, een politieke issue is geworden, vindt u dat de bevolking de juiste uitleg zou moeten hebben? Jazeker. Ik denk dat het heel belangrijk is dat mensen weten op basis waarvan ze hun keuze maken. Ja. Dus dat je, en ik vind het ook fijn dat journalisten zoals jullie contact opnemen, zodat ik misschien hier en daar een bijdrage in kan leveren. En dat mensen zich zo goed mogelijk laten informeren. En voordat je zegt van nou, die partij staat daarvoor en daar ben ik het mee eens, of ik wil juist het andere, om die en die reden. Dus ja, dat is niet meer dan logisch. In een normale samenleving met een regering eigenlijk die een land eigenlijk regeert, zou het dan moeten zijn dat de regering de bevolking op de juiste spoor of de juiste weg eigenlijk leidt naar waar naartoe? Bijvoorbeeld een LGO-status of een UPG-status. Is dat de taak van de regering om de gemeenschap eigenlijk goed te informeren, goed bij te houden van de stand van zaken? Over het algemeen wel, maar in dit geval is het wel bijzonder omdat we de huidige situatie al sinds de jaren 50 hebben. En dus dit is al in 1957 is dit systeem bedacht en er was ook nooit een wijziging mogelijk hoor, tot een paar jaar geleden. Maar dit was wat wij hadden hier. Dus dan ga je ook niet daar een zeg maar aparte aandacht aan besteden, totdat nu de laatste jaren blijkt dat het mogelijk is dat je gaat dat je een andere keuze maakt. En op dat moment, op dat moment is het natuurlijk niet alleen aan de regering om misschien aan te geven wat de mogelijkheden zijn, maar ook het zijn natuurlijk ook partijen in een coalitie, hoe zij dat zien in de toekomst. Ja, maar toch lijkt het alsof het zo fobie is voor iedereen, of voor de meesten eigenlijk, als je deze soort onderwerpen aankaart. Het lijkt alsof mensen heel bang ervoor zijn, huiverig ervoor zijn, niet erover willen praten, niet erover willen discussiëren. Dan komen ze met een heleboel dingen tevoorschijn, zoals Verenigde Naties, artikelen van de Verenigde Naties, dingen in elkaar en door elkaar gooien. De bevolking eigenlijk helemaal in de war aanmaken, meer dan ze al zijn. Ja, dat klopt. Er komt heel veel bij. Zaken die met COHO te maken hebben. De keuze tussen LGO en UPG is bij ons niet automatisch een keuze of je wel of niet een gemeente of een land bent binnen het Koninkrijk. Maar dat komt wel allemaal voorbij in de discussie op dit moment. En het speelt natuurlijk allemaal op de achtergrond wel op de een of andere manier een rol. Maar het is veel en er zijn heel veel verschillende punten die je daarbij naar voren kunt halen. Dus inderdaad, de Verenigde Naties. Voor de Verenigde Naties, en dat is natuurlijk internationaal inmiddels gebruikelijk, hebben we het recht op zelfbeschikking. Dus dat Curaçao zelf kan beschikken over zijn lot en zijn toekomst. En dat gaat met name in het proces van dekolonisatie is dat naar voren gekomen. Op dat moment ging men ervan uit, toen men dat bedacht, zo zeg maar, het speelt natuurlijk al voor de Tweede Wereldoorlog, maar toen het echt als recht werd benoemd, toen heeft men al heel snel gezegd van ja, dat is eigenlijk koloniën die in de traditionele vorm, dat kan niet meer. Dat is logischerwijs kan dat niet meer. Maar hoe je dan die relatie vormgeeft met je voormalige kolonisator als voormalige kolonie, daar mag je zelf over beschikken. En tot nu toe is die discussie vooral geweest, onafhankelijkheid of niet. Maar hoe verder je komt in de tijd, hoeveel meer aspecten daarbij komen. En een van die aspecten is dus ook
van oké, als je zegt van we mogen zelf beschikken, wel of niet onafhankelijk, maar als we zeggen dat we willen niet helemaal onafhankelijk, maar we willen, wat zijn dan de gradaties? Daar moet je ook over beslissen. En van die gradaties maakt deze keuze ook onderdeel uit. Oké. Maar ik wil even blijven hangen bij wat u net zei over dat mensen verwarring inbrengen van of je UPG wordt en gemeente of niet en al die trammelanten. Eerst wil ik eigenlijk blijven staan en u vragen of u kan eigenlijk uitleggen, samengevat, UPG, LGO, nog een keer. Ja. De basis is als volgt. Er zijn overzeese gebieden die nog bij een lidstaat van de Europese Unie horen. Nederland, het Koninkrijk der Nederlanden is een lidstaat van de Europese Unie. En voor de gebieden die daarbij horen in enige vorm van autonomie, zijn er 2 categorieën binnen de Europese Unie waar je toe kunt behoren. Ultraperifere gebieden, oftewel UPG, en landen en gebieden over zee, oftewel LGO. Er zijn dus 2 smaken. Het is ooit gebaseerd op het systeem wat Frankrijk toentertijd had en nu ook. Dat is al in de jaren 50 ingesteld. Waarom hebben ze dat ingesteld? Omdat in het koloniale verleden was alle economie van een kolonie was gericht op het moederland. De kolonisator. Ja. En als je dus en in vorm van zeg maar een weg naar autonomie en onafhankelijkheid, dan is dat nog steeds de basis waar je oorspronkelijk van uit bent gegaan. De Europese Unie is zo ingericht dat die landen heel erg op elkaar zijn gericht. Dus de handel zit binnen de Europese Unie en het is veel moeilijker om van buiten te komen. Om ervoor te zorgen dat die voormalige koloniën, die net zo vaak een eenzijdige economie hebben, en daar in het verleden natuurlijk heel weinig keuzes in hadden in de voorgaande eeuwen, om te voorkomen dat die heel afgesneden zouden worden, economisch van de voormalige kolonisator en daarmee van de hele Europese Unie, hebben ze gezegd, daar moeten we mogelijkheden voor creëren. Omdat je een band hebt met, in ons geval met Nederland, dat je dan wel een speciale toegang hebt voor subsidies, voor het exporteren daar naartoe van goederen, al dat soort zaken. Daar hebben ze het Franse systeem overgenomen en er zijn 2 categorieën. Ultraperifere gebieden, daar geldt al het Europese recht. En dat wordt dus net gedaan alsof het in Europa ligt. En het net doen alsof het in Europa ligt, betekent dat alle 140.000 bladzijden Europees recht deel van het rechtssysteem uitmaken. Dat maakt in Nederland bijvoorbeeld ook uit, dat merk je niet. Dat is allemaal verwerkt in het Nederlandse recht. En dat zijn er zijn milieuregels bij. Daar zit bijvoorbeeld dat CE-symbool wat je in heel veel spullen ziet. Als kwaliteitskeurmerk van deze goederen zijn goed. Dat soort dingen horen daar allemaal bij. Dus al het Europese recht geldt dan voor je. En dat betekent ook dat je toegang hebt tot alle Europese subsidies. Landen en gebieden over zee, die zijn traditioneel autonomer. En daarvoor zijn speciale maatregelen getroffen dat er dus een klein deel, het voor de handel belangrijke deel, wel geldt. Dus dat betekent dat goederen die geheel of gedeeltelijk bij ons worden geproduceerd, invoerrechtenvrij in de Europese Unie kunnen worden ingevoerd. Dus dat is een belangrijk punt. Het betekent ook dat we dienst kunnen verlenen in de Europese Unie, dat over en weer bedrijven kunnen worden gevestigd zonder beperkingen. Of in ieder geval niet discriminatie naar nationaliteit tussen de Europese lidstaten. En daarnaast zijn er een aantal Europese subsidies toegankelijk voor ons. Deze kaart, die ik net voorbij zag komen, die laat alle gebieden zien waar dit om gaat.
Het is heel lastig te zien en dat heeft een reden. Dat ga ik ook uitleggen. Deze kaart is overigens nog toen de Britten er nog bij hoorden, tot vorig jaar. Alles wat blauw is Europese Unie. Ja. En als je heel goed kijkt, dan zie je alle UPG's, omdat er wordt gedaan alsof dat in Europa ligt, die zijn ook blauw. Als je goed kijkt, zie je bijvoorbeeld Frans-Guyana blauw zijn. Ik zie hier blauw en... Ja, er zit inderdaad... Kijk, Frans-Guyana is blauw, om bijvoorbeeld te zien. En er zijn de landen en gebieden over zee, de LGO's, waar wij ook toe behoren, zijn groen. Groenland is dus ook een LGO. Het bijzondere hiervan is dat je overal kleine cirkels ziet staan met kleine stipjes erin. Na de grote dekolonisatieperiode zijn eigenlijk voor de lidstaten van de Europese Unie eigenlijk vooral op Groenland, wat bij Denemarken hoort in dat opzicht, en eigenlijk Frans-Guyana na, vooral kleine eilanden overgebleven die binnen dit systeem vallen. Het wordt wel de confetti of empire genoemd. Dus de confetti die over is. Oké. En die zijn dus over de hele wereld verdeeld. Maar deze landen, voordat u verder gaat, deze landen die zijn autonomische landen, maar ze zijn ook onafhankelijk. Of zijn ze wel... Deze zijn geen van alle onafhankelijk. Oké. Je moet dus bij een lidstaat, je moet dus verbonden nog zijn aan een lidstaat van de Europese Unie, in enige vorm van autonomie, om in het systeem te passen. Dit zijn dus eigenlijk speciale voordelen die de Europese Unie biedt voor gebieden, overzeese gebieden, autonome gebieden, in welke mate van autonomie dan ook, die nog steeds bij die lidstaat horen. Als je niet meer bij die lidstaat hoort, word je grijs gebied. Dus dat betekent dat al deze landen nog kolonies zijn? Ja, in enige mate. Ja. Oké. Dus er zit hier van alles tussen. Je ziet, er zit heel veel bij ons in de regio. Je ziet een paar dingen in de Atlantische Oceaan in het zuiden. Maar er zit bijvoorbeeld ook nog een Franse overzeese gebied bij de Canadees-Amerikaanse grens. Saint-Pierre en Miquelon. Het zijn nog 2 kleine eilandjes. Okay. Er zijn heel veel gebieden die wij niet kennen, waar wij weinig mee te maken hebben. Bij de Britsen, die dus nu er eigenlijk uitgevallen zijn, horen we St. Helena. Dat is waar Napoleon naartoe is verbannen en overleden is. Je ziet ook een heleboel in de Pacific. Er zijn ook hele groepen eilanden waar dit om draait. Maar ook de Falkland-eilanden horen ertoe. Die hebben allemaal een vorm van autonomie. Het laat de Britten even uit de beschouwing. Maar wij hebben onze samenwerking met de BES-eilanden en de 3 landen in het Caribisch deel van het Koninkrijk. De Fransen hebben hun eigen systeem, wat afwijkt van het onze. Dus je kunt niet zeggen dat die binnen het systeem exact hetzelfde zijn. En dan hebben we nog Groenland, wat als LGO bij Denemarken hoort. Ja. En dan hebben Spanje en Portugal hebben nog UPG's. Ja. Van de Azoren tot en met de Canarische eilanden. Oké. Ja. Laten we gaan naar de volgende dia. Ja. Nou, hier staat kort samengevat wat de LGO-status inhoudt. En dat betekent dat je markttoegang hebt om de Europese markt voor goederen van oorsprong. Goederen, zo heet die, dat is de officiële term. De goederen die oorspronkelijk geproduceerd zijn, geheel of gedeeltelijk hier, in een LGO. Daarnaast zijn er mogelijkheden voor financiële samenwerking met de Europese Unie en onderling. En wij mogen niet discrimineren naar nationaliteit tussen de lidstaten. Dus tussen Nederlanders, Fransen, Duitsers, Spanjaarden. Wanneer het gaat om het vestigen van bedrijven en dienstverlening. Dus de mogelijkheden die aan Nederlanders worden geboden om hier een bedrijf te vestigen, die moeten ook geboden worden aan bedrijven uit andere lidstaten van de Europese Unie. Andersom kunnen wij ook die kant op. We hebben allemaal het Europees burgerschap. Dat staat ook voorop op ons paspoort. Dat we EU-burger zijn. Dat betekent
dat we vrij ons kunnen vestigen overal in de Europese Unie. Dan zijn er een aantal subsidiemogelijkheden, wel een behoorlijk aantal, maar als er Europese subsidies worden vastgesteld, dan staan in de regelingen, moet er nadrukkelijk staan dat ook de LGO's er gebruik van kunnen maken. Oké. En een voorbeeld is bijvoorbeeld Erasmus Plus voor het uitwisselen van studenten. Wij aan de University of Curaçao hebben ook die mogelijkheid. Oké. En een belangrijke is het Europees Ontwikkelingsfonds, oftewel European Development Fund, waar vrij veel geld in zit. Dat is ook bedoeld voor inmiddels onafhankelijke voormalige koloniën. De ACP-landen, Africa, Caribbean, Pacific. Daar zitten specifiek aan ons toegewezen mogelijkheden voor subsidie. Op dit moment moet je allemaal gewijd zijn aan duurzame ontwikkeling. Dat systeem gaat overigens heel binnenkort stoppen en dan vallen wij onder een meerjarig financieel kader. En wat betekent dat? Dat betekent dat wij binnen het gewone Europese financieringssysteem zitten. Het Europees Ontwikkelingsfonds is een systeem wat wel Europees is, bij de Europese Unie hoort, maar helemaal zelfstandig draait. Dus het Europees Parlement heeft daar niets over te zeggen. Het is niet op basis van gewone budgettering. We gaan onder de gewone budgettering vallen. Met overigens exact dezelfde bedragen toegankelijk voor ons als onder het Europees Ontwikkelingsfonds. Maar klopt het dat het dan een pot is en dat wij allemaal van die pot moeten dan gaan benutten? En het hangt niet af van of jij meer nodig hebt of zo, maar het is alleen maar die pot. En sommige mensen zeggen dat Denemarken het meest, of Groenland het meest van die pot gebruik maakt. Ja, dat klopt. Maar dat is een heel verhaal. De geschiedenis van Groenland binnen de Europese Unie is een bijzondere. Toen Denemarken lid werd, kwamen zij automatisch mee, omdat ze hun buitenlandse betrekkingen ooit hadden overgedragen aan Denemarken, maar zij zijn vooral afhankelijk van visserij. Ja. En zij zeiden, en toen mocht er ineens vrij gevist worden in hun wateren. Zeiden, daar hadden we niet om gevraagd. En die zijn zelfs naar het internationaal gerechtshof gestapt om dat recht te trekken. Dus die hebben een hele bijzondere positie. Dus er is dat Europees Ontwikkelingsfonds, er zitten enveloppen in met geld voor verschillende overzeese gebieden. En er is een grotere envelop voor Groenland om die reden. Ja. Oké. Ja. En laten we naar de UPG gaan? Ja. De UPG staat in 1 artikel in het verdrag. En daar is in dat artikel, is een heel kort artikel, daar staat alles in. De LGO's hebben een hoofdstuk met iets van 15 artikelen. UPG heeft echt één artikeltje. En dan zeggen ze gewoon, al het Europese recht geldt voor deze overzeese gebieden. Maar vanwege hele bijzonderheden, insulair karakter, eenzijdige economie, kan er van afgeweken worden en zijn er extra financieringsmogelijkheden. Oké, dus wat wij eigenlijk, waar wij bij LGO in een soort pot terechtkomen, kan bij UPG gaan kijken wat jouw situatie is, wat jouw ding is, en dan wordt er daar naartoe gekeken, kan dan een aparte of een nieuwe... Dan moeten de aanvragen worden ingediend, ja. Oké, en bij de LGO-situatie, ik had een vraag. Moet alles dan via Nederland gaan als je gebruik wil maken van de financiële pot van Europa? Nee, je vraagt het altijd rechtstreeks aan. Dat geldt voor LGO en UPG. Want gemeentes in Nederland vragen het ook zelfstandig aan. Je vraagt het zelfstandig aan in Brussel. Dat is wel een vak op zich hoor, het aanvragen van subsidies. Gelukkig hebben wij hier in Curaçao tegenwoordig mensen die daar behoorlijk goed in zijn geworden. Maar ik zie het niet in de samenleving. Er is een EU-desk bij het ministerie van MEO. Maar ik zie het niet in de samenleving. Nee, dat klopt. Ja. Maar het is er wel. Want je vraagt namelijk niet al. De enige die subsidies kunnen aanvragen. Ja? Of onderdeel van een subsidieaanvraag moeten zijn, is de overheid. Dus als privéondernemer moet je altijd, zeg maar, kun je niet zomaar subsidie aanvragen. Dus wil je mij heel even, want nu ben ik heel huiverig geworden. Wil je mij aangeven dat er een desk zit bij MEO en dat
Een EU. Ja. En dat mensen van Curaçao bijvoorbeeld landbouw, vooral landbouw, een aanvraag kunnen doen bij Europa, zodat ze eigenlijk geholpen kunnen worden om hun landbouw en al die dingen goed op te starten, goed voor te bereiden, investering en al die dingen te doen? Jawel, maar. Dus er is een maar. De overheid is eindverantwoordelijk voor de subsidie. Dus de overheid moet altijd partner zijn in de aanvraag. Oh my god. En als het UPG was? Hetzelfde. Oh my god. Er zit altijd, we hebben een EU-desk. Er zitten goede mensen. Ja. Wauw. Waarom weten de mensen dit niet? Ik weet het niet. Ze hebben zelfs een Facebookpagina. Ik word er stil van. Oké, laten wij die tweeën. We hebben toch ook een dia, zodat wij die verschillen of gelijk, ik weet het niet, naast elkaar hebben. Kunnen wij naar de volgende? Naast elkaar geplaatst. Ja. Wauw. Ja, ik heb het geprobeerd naast elkaar te plaatsen. Bij de LGO ben je niet geheel geïntegreerd in de Europese Unie. Dus je hoeft niet alle Europese regels op te volgen. Bij een UPG gelden wel alle Europese regels. Ja. Een LGO heeft ook voor Europese onderdelen autonomie. Maar bij een UPG zit er zoveel Europees recht dat dat allemaal gecontroleerd moet worden vanuit Koninkrijksverband, dus vanuit Den Haag. Omdat het Koninkrijk is uiteindelijk de Europese Unie is een organisatie gebaseerd op een verdrag. En staten zijn partij bij een verdrag. Dus dat betekent dat het Koninkrijk der Nederlanden de partij is. Dus alles loopt uiteindelijk via buitenlandse zaken van het Koninkrijk. Ja, ik had een vraag van de week aan iemand gesteld hierover. Want mijn punt was van, ze beweren dat je eigenlijk al die subsidies, al die aanvragen, al die dingen gewoon rechtstreeks aan Europa kan vragen. Dat beaamt u ook hier. Maar nu zegt u toch iets over buitenlandse zaken. Hoe is dat dan? Nou, het Koninkrijk der Nederlanden is verantwoordelijk voor de manier waarop de overheden binnen het Koninkrijk, dus of dat nou een land is, of een provincie, of een gemeente, of een waterschap in Nederland, hoe die het Europese geld besteden. En met die verantwoordelijkheid en zelfs aansprakelijkheid die daarbij komt, betekent ook dat er een controle zit. Oké. En dat komt omdat het een verdragsorganisatie is waar gewoon staten bij aangesloten zijn. Ja. Oké. Kunnen we naar de volgende dia? Yes. Overstappen van LGO naar UPG. Is dat mogelijk? Ja. Als jullie het me 10 jaar geleden hadden gevraagd, had ik gezegd nee. Toen net wel. Of sinds 2009 kunnen we overstappen. Daarvoor was het absoluut niet mogelijk. Waarom is dat? Ik zei er net, UPG staat in 1 artikel in het verdrag en LGO hebben aparte artikelen in de EU-verdragen. Dat betekent dat je, als je verandert van categorie, omdat je opgenoemd staat, wij staan in een bijlage nadrukkelijk genoemd als Curaçao bij die verdragen. Dat betekent dat je het verdrag gaat wijzigen. En om een verdrag te wijzigen moeten alle aangesloten staten, dus alle 27, instemmen. Dus dat heeft het altijd heel moeilijk gemaakt. Want als je zei van nou, ik wil dat gaat veranderen, dan zeiden de anderen, nou, als we toch gaan onderhandelen, hebben we nog wel dat en dat en dat. En dat verdrag heeft 400 artikelen. Er is in 2009, overigens wel op aandringen van Nederland, is er een mogelijkheid geschapen om dat met een eenvoudige procedure te doen. Aandringen van Nederland? Ja.
Aruba was op dat moment heel actief daarin. Oké. En uiteindelijk waren er ook een paar Fransen die erg graag over wilden stappen van de ene categorie naar de ander. Dus ja, die stonden daar heel erg achter. En dat betekent dat de procedure eenvoudiger is. Het Koninkrijk moet het aanvragen. Vanuit Den Haag hebben ze gezegd, als Curaçao dat wil, dan vragen we dat aan. Oké. Kort samengevat. Ja. Dan moet dat in de bijeenkomst van de Europese Raad, dat is de bijeenkomst van regeringsleiders en staatshoofden, moet dat unaniem worden goedgekeurd. Dus alle staten van de Europese Unie moeten zich daarbij aansluiten. En was dat eens gebeurd dat ze eigenlijk het niet hebben goedgekeurd? Nee. Oké. Nee. We hebben 2 overstappen gehad. St. Barts, Frans, is van UPG naar LGO overgestapt. Ja, klopt. En Mayotte is andersom. Dus die is van LGO naar UPG overgestapt. Ja. Allebei Franse eilanden. Ja, klopt. Bij St. Barts, dat was de eerste, zeiden ze, ja, nu geldt al het Europese recht, dan geldt ineens maar een klein deel van het Europese recht. Dus dan hebben de andere landen binnen de Europese Unie gezegd, ja, wij willen wel dat dat heel goed gewaarborgd wordt. Dus die wilden allerlei zekerheden, dat de mensen uit de andere lidstaten van de Europese Unie die daar wonen, daar konden blijven wonen. De euro was er op dat moment ingevoerd. Dat moest wel zo blijven. Dat soort zekerheden werden gevraagd vanuit de Europese Unie. Mayotte heeft de overstap gemaakt van LGO naar UPG. Ja. En heeft daarbij een heleboel langdurige overgangsregelingen en uitzonderingen bedongen. Echt wel 20, 30 jaar in sommige gevallen, voor de punten die voor hen van groot belang waren. Dus daarmee hangen zij een beetje eigenlijk tussen wat wij als LGO zijn en wat bijvoorbeeld Saint-Martin, de Franse dans van Sint Maarten, als UPG is, daar hangen zij tussenin. Ja. Ik heb het gelezen en ik vond het eigenlijk bijzonder hoe hun hebben eigenlijk onderhandeld. Ja. Want ze hebben eigenlijk heel veel eruit kunnen halen in hun eigen voordeel. Dus ze hebben echt goed ernaar bestudeerd en goed onderhandeld. Ik vond het echt een hele goede voorbeeld om Mayotte eigenlijk te nemen. Ja. Maar ik zie een heleboel opmerkingen en ik heb ook een paar vragen geschreven van mensen die ook vragen hebben gesteld. Een van de vragen is, de UPG-status, kan je onafhankelijk worden, maar dan toch UPG zijn? Nee. Dat is heel hard, nee. Deze status, allebei die status kun je alleen hebben als je nog onderdeel bent van een koninkrijk. Dus je wordt die grijze gebieden uit het eerste plaatje. Dan heb je geen officiële relatie meer met de Europese Unie. Dus of autonoom of gemeente. Je moet iets hebben met betrekking tot Nederland die lid is van Europa. Ja. Oké, dan is het duidelijk, want dat was een verwarring op de radio van de week. Ik heb iemand heeft gestuurd om te vragen. Een bekende politici, die heeft eigenlijk iets gezegd in de media. En het is vandaag in een klein gedeelte in een krantenknipsel gekomen. En mensen vinden het raar en willen eigenlijk vragen van het volgende. Die politici heeft dit uitgedrukt. Nederland moet niet zeuren, maar zonder condities te stellen de portemonnee opentrekken om onze financiële nood te verlichten. Is dat zo? Dat is niet een Europese vraag. Dan kom je binnen het staatsrecht en het koninkrijksrecht terecht. En dan komen we in het statuut voor het koninkrijk terecht. Mm-hmm. En daarin staat dat er onderlinge bijstand moet worden verleend. Ja. Wat dat inhoudt, dat kan verschillen. En dat is niet alleen Nederland, maar dat zijn dus de 4 landen onderling. En wanneer dat precies in werking zou moeten treden, daar verschillende meningen over.
Ja. Nederland zegt, ik mag daar voorwaarden aan stellen, want er staat nergens dat het zonder condities is. En in dat geval zou je het moeten vergelijken met als je bij een bank van een bank geld wil hebben, stellen die ook allerlei eisen. Dat is eenzelfde soort constructie. Dus zeg maar, zonder condities geld geven is niet wat het statuut zeg maar, sowieso zegt. Dat is meer een politiek standpunt dat men dat vindt, maar het is niet zo dat volgens de juridische regels daar een verplichting voor Nederland zit. Je zou op dezelfde manier ook geld aan Aruba of Sint Maarten kunnen vragen. Maar er staat niet bij dat dat altijd moet en wanneer dat intreedt. Dat staat er niet in. Zo, ik hoop dat dit ook een beetje duidelijk was. Dan ga ik even verder, want ik heb een paar vragen die ik wel wil aan u stellen van de mensen die... Ja, iemand zegt hier, wauw, aan het governo notahasi uso di fondo ng EPA desarrollo di su país. Dus heeft u het verstaan? Te zeggen, wauw, ja. Ja, dat de regering eigenlijk niet gebruik maakt van de fondsen die beschikbaar zijn om de land eigenlijk te helpen. Daarom zeg ik ja. We vragen wel veel van die fondsen aan, maar de fondsen in dat Europees Ontwikkelingsfonds, daarom zeg ik ja en nee. We maken niet alles op wat voor ons gereserveerd is. Tenminste, tot nu toe niet. Of nog niet. Dus daarom zeg ik ja. Maar we mogen het Europees Ontwikkelingsfonds, dat envelopje met geld wat daar voor ons klaar ligt, daar zijn allerlei inhoudelijke beperkingen aan verbonden. Maar is het dan misschien dat wij niet... onderwerpen? Ja. Maar is het dan niet misschien dan dat wij eigenlijk niet weten hoe wij eigenlijk aan die plichten moeten voldoen plichten en eisen moeten voldoen om aan die fondsen te komen? Is dat misschien niet de gebrek die wij hebben? Ja, het aanvragen van Europese fondsen is moeilijk. Ook niet alleen voor ons, maar het is ook voor de Europese Unie. Er worden heel erg veel eisen gesteld. Zowel inhoudelijk als heel praktisch. Hè? Als er staat, beschrijf dit in maximaal 50 woorden. En je zegt er 51, wordt je aanvraag al uit het systeem gegooid. Dus er is een technische kant bij, maar ook een inhoudelijke kant. En die inhoudelijke kant is dat het Europees Ontwikkelingsfonds zich geheel richt op dit moment op duurzame ontwikkeling. Ja, dus je moet ook wel aantonen dat het daartoe behoort. Dus er vallen een behoorlijk aantal onderwerpen daar buiten. Ze nemen ook geen kleine aanvraagjes in behandeling. Dus van 10.000, 20.000. Maar je moet het toch wel snel over tonnen hebben. Dus het is een bijzondere wereld. En we hebben tot nu toe niet alles gebruikt. Dus daarom zeg ik ja. Klopt. Ja. Maar dat kun je niet echt zeggen dat dat per se de schuld van deze regering is. Maar daar worstelt de hele wereld mee die Europese subsidies aan wil vragen. Nou, vind ik wel frappant, want er is een programma hier in Nederland, op Nederland 1. Ik hou van die programma. Die heet Kan je waar zijn? En in Kan je waar zijn tonen ze elke keer een stukje waarbij mensen eigenlijk aanvraag doen bij Europa van Europese fondsen, dus gemeentes die in Nederland aanvraag doen bij Europa voor die fondsen, waarbij eigenlijk ze krijgen die geld, maar er wordt niks gedaan met die geld. Dus
Ze hebben elke keer aangetoond, bijvoorbeeld een brug, groenbrug of dit en dat. En die mensen hebben die geld maar gekregen, maar er is niks gebeurd met die geld. Dan vraag ik me af, hoe kan het zijn dat het hun zo makkelijk lukt? Want het lukt hun. Anders kan niet waar zijn die beelden niet laten zien en tonen dat er gebruik van wordt gemaakt, maar dat de geld niet besteed wordt daadwerkelijk. Ja. En dat wij dat niet lukt. Ja, het is niet zo dat er heel veel Europese subsidies worden afgewezen overigens hoor, voor Curaçao. Dat is niet het geval. Het gaat echt om de ingewikkelde procedures. Wij zitten sowieso door het Europees Ontwikkelingsfonds en de grote fondsen waar wij toegang toe hebben, hebben wij zitten wij in ingewikkelde procedures dan een gemeente in Nederland die voor een klein ding iets aanvraagt. Dat is al een verschil. Maar daar wordt wel degelijk Europees wat aan gedaan. Er zijn iedere keer ook op Europees niveau rechtszaken over. Er is ooit de provincie Limburg is ooit vreselijk op zijn vingers getikt. En daarmee de Koninkrijk in Nederland met enorme boetes, omdat ze heel veel geld hadden gekregen ter bestrijding van jeugdwerkeloosheid. En het was aan van alles uitgegeven, maar niet aan dat. En dat mocht echt niet. Dus daar wordt wel degelijk gecontroleerd. Alleen lopen ze misschien wat minder hard als het gaat om €10.000. Ja. Ik heb een vraag hier van een van de mensen die ons volgen. Hoe kunnen fabrieken en bedrijven in een UPG voldoen aan al die regels en wetten? Dus ik denk dat ze bedoelt voor Curaçao. Nou, stel als je, laten we zeggen, een gemiddelde Franse UPG. De Fransen hebben, die doen iets wat wij binnen Nederland niet doen, binnen het Koninkrijk niet doen. De Fransen hebben, als je daar UPG-status hebt, als voormalige kolonie, ben je een soort gemeente van Frankrijk. Dat betekent dat je geen eigen rechtssysteem hebt. Maar dat je onder het Franse rechtssysteem valt. Ja. En dan voldoe je aan die regels. En er zijn nu voor het eerst is er dus een overstap geweest naar beide kanten. En dan is het lastig om overal aan te gaan voldoen. Vandaar die uitzonderingen. Al die anderen zijn erin meegegroeid. Want die hebben altijd die status gehad. Ja. Dus dan is het gemakkelijker. Oké. Als wij morgen 100% UPG zouden zijn zonder enige overstap, dan gaat het ingewikkeld worden. Ja? Ja, dan moeten we die 140.000 bladzijden. Een deel hebben we hier ook al hoor. Er zijn aardig Europese regels die hier met een vergelijking van de Nederlandse regelgeving eigenlijk zijn meegekomen. Maar voor heel veel regels, die moeten dan van de een op de andere dag ingevoerd worden. Nou, dat kan helemaal niet. Die moeten officieel, hè? Dus echt via wetgeving. Dus de staat moet dan druk krijgen. Dus wat ik heb gehoord, dan is het dan voordeliger als je dan wel toch een deel van Nederland wordt, dus gemeente wordt, en dan UPG. Dan is het handiger? Kijk, dat is voor een deel praktischer, omdat je dan die regels niet hoeft in te voeren. Maar dan moet je ook van de een op de andere dag aan die regels gaan houden. Dus daar blijf je wel tegenaan lopen. Dus het is nog wel, afgezien dat de staten het wel of niet druk hebben, gaat het er wel om dat je die regels ook moet handhaven, uitvoeren en handhaven. Maar volgens mij kan niemand eigenlijk ontkennen dat we aan regels zouden moeten gaan voldoen op dit eiland. Want het gaat niet goed. Dus we kunnen niet... Nee, dat klopt. Maar het gaat over bijna alle mogelijke onderwerpen. Dus het zijn dus echt heel veel verschillende onderwerpen die we dan gaan zien. Ik zei al, heel veel regels die hebben we stiekem al. Maar er zijn regels van consumentenrecht nog niet. Die moeten aangepast worden. De milieuregels gaat nog een boeiende worden. Marvelien Wiels heeft daar zelf over onderhandeld als voormalige volmachtige minister die langs ziet komen. Mentality shift, dat is
laat ik dat als volgt omschrijven. In de Verenigde Staten hebben sommige staten hele strenge milieuregels. Californië is daar het sterkste van. Delaware heeft haast geen milieuregels. En toen dat duidelijk werd, dachten mensen van, nou, dan zullen al die fabrieken wel denken van, ik ga niet in Californië zitten, het is veel te streng. Ga maar naar Delaware. Dat bleek niet het geval te zijn. Er zijn dus heel veel bedrijven die gingen zich vestigen juist in Californië, om te zeggen, kijk eens hoe goed wij zijn, wij houden ons aan die regels. Dat heet het California-effect. Degenen die juist naar Delaware gingen, daarvan werd gezegd van, oh, nou, die proberen de regels te ontlopen. Dat heet het Delaware-effect. Dus dat is wat Marveline Wiels voorbij zag komen, inderdaad. Het is een andere manier van denken. Kijk eens welke regels wij ons allemaal houden. Ja. Ik weet niet of er nog meer vragen zijn, maar ik heb wel een vraag. Als wij eigenlijk zo blijven, stel we blijven zo, autonoom met LGO, COHO en al die tramalans eromheen en erop en eraan en zo. Hoe zien onze toekomst dan uit als eiland binnen Koninkrijk met LGO-staten? Met een COHO? Ja, nou kijk, wij maken er inderdaad nog niet 100% gebruik van alle mogelijkheden die de LGO-status ons biedt. Mm-hmm. En daar zou ook op ingezet kunnen worden. Dat is wel op sommige punten ingewikkeld. Hè? Je kunt kijken van, kunnen we hier geld voor duurzame ontwikkeling krijgen en dan de goederen die daardoor geproduceerd worden dan weer zonder invoerrechten naar de Europese Unie vervoeren bijvoorbeeld. Ja. Je kan de regels combineren. Maar je kunt ook nog steeds voor sommige dingen, sowieso onder COHO, zijn er ook punten waarvan je kunt kijken van, goh, zou er ook Europese subsidie op sommige punten zijn, om te helpen om aan die eisen te voldoen. Met een UPG-status heb je meer mogelijkheden, meer subsidiemogelijkheden Europees. Oké. Ja. Oké. Ik heb een vraag van Herbert Reumer. Ik denk dat hij wil zeggen van, is het waar dat Nederland de leningen van Europa tegenhoudt? De leningen van Europa aan de Curaçao, vermoed ik. Ja. Mm-hmm. Heb ik nog nooit gehoord. Oké. Henry, wil ik zeggen dat het niet zo is? Ik heb het nog nooit gehoord. Oké. Henry Isenia vraag. Aangezien de verhoudingen tussen de Nederlandse bevolking en de Curaçaose bevolking echt bekoeld is het verstandig met waarschijnlijk zoveel haat en nijd toch met elkaar in zee te gaan? Ja, kijk, je kunt het. Ik zit hier als jurist en niet als politicus. Dus we zeggen, ja, je kunt de regels keurig uitvoeren. Maar niemand kan ontkennen dat er in Nederland toch wel, zeker in de politiek, toch wel, zeker de laatste jaren breder, toch wel met scheve ogen naar ons gekeken wordt. En dat zal ook in de uitvoering van COHO zijn. Er zal toch wel steeds gekeken worden, ja, maar wat doen ze daar in Curaçao en Aruba en Sint Maarten eigenlijk? Er is veel onbegrip. Hè? Men komt hier wel graag op vakantie, maar daarbij tegelijkertijd proberen om te begrijpen hoe we hier werken en hoe het hier gaat. En dat hier erg veel mensen zijn, wel goede bedoelingen en die wel weten waar ze mee bezig zijn. Dat ziet men dan niet. Men pakt er politiek natuurlijk, als je de politiek wil storen, dan pak je er een paar punten uit. Ja, klopt. Ja, jammer. Ik ga die vraag van Herbert Reumer herhalen, want het was niet goed wat ik heb gevraagd. Ja. Is het waar dat Nederland de leningen van Europa tegen 0% leent en daarna aan ons met allerlei voorwaarden leent? Nee, er is geen geld in Europa van de Europese Unie geleend door Nederland om door te geven aan Curaçao.
Nee. Er zijn wel, waar misschien de verwarring zit, is dat dat Nederland, net zoals alle andere lidstaten, 0% leningen uit de Europese Unie heeft gekregen om COVID te bestrijden. En de effecten van COVID te bestrijden. Dat is niet specifiek geld voor ons. Dat is in principe geld voor Nederland in Europa. Oké. Ja. Er is niet een stukje bij toegevoegd waar dat dan staat van en ook nog wat voor Curaçao. Ja. Oh. Ja, de regels die gelden voor subsidies inzien. Er is de Europese Unie heeft een enorme website. Die heet heel handig europa.eu. Daarin kunt u met heel veel kopjes aanklikken. En dan staan de regels samengevat. En u kunt de regelingen zelf ook aanklikken. Als u een hele specifieke regeling zoekt, moet u daaronder zoeken in een systeem wat heet EURLEX, EUR-LEX. Daarin staat alle Europese regelgeving. Ja, maar u zei net dat bij MEO zit een bureau die deze aanvragen kunnen doen. Dus die mensen weten het. Ik vind het wel een beetje frappant. Hè? Dat is wel de hit van vanavond, vanmiddag. Chris de Wens die vraagt, in hoeverre worden culturele verschillen gewaarborgd in de EU? Veel mensen zijn immers bang dat Curaçao zijn cultuur verliest indien zij aansluit bij de EU. Hetzelfde geldt voor aansluiting bij Nederland. Kunt u dit wat nader toelichten? De Europese Unie is heel groot. Van Finland tot Roemenië, Spanje, Duitsland, Nederland, Ierland. En die hebben allemaal hun eigen cultuur. Sterker nog, de Europese Unie mag geen regelgeving opstellen om zeg maar culturele dingen gelijk te trekken. Er is alleen subsidie mogelijk om culturele uitingen te versterken. Dus zeg maar, als het gaat om algemene culturele verschillen, die zijn gewoon gewaarborgd in de Europese Unie. Alle lidstaten van de Europese Unie horen ook nog eens bij de Raad van Europa, waar het EVRM ook bijvoorbeeld bij hoort, het Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens, wat ook voor ons geldt. En daarin zijn zelfs enorme verdragen die specifiek zien op het beschermen van met name cultuur van minderheden binnen de aangesloten staat. Ja, ik heb dat gehoord, klopt. Ja, klopt. Maar ja, ik weet niet of het goed is of niet goed, maar er is zo'n fobie, het wordt zo paniekerig onder de bevolking gestrooid. We gaan alles verliezen. Nederland gaat alles overnemen. Er komen een heleboel Nederlanders naar Curaçao. En straks zijn er geen banen voor de mensen van Curaçao. Nou heb ik de vraag. Hoe is het dan bij de BES-eilanden? Want die zijn wel bijzondere gemeentes van Nederland. Is het dan zo dat Nederland alles heeft overgenomen en dat er niks meer is voor de mensen van de BES-eilanden? Nou, het gekke is dat als je naar de beschrijving van UPG luistert, dan zeg je dat is een gemeente. Ja, en dan zeg je, en dan denk je LGO, dat is een land binnen het Koninkrijk, een autonoom land. Frankrijk trekt dat ook helemaal gelijk. Toen de BES-eilanden bijzondere gemeente werden, is dit niet, is niet de Europese status veranderd. Dus als je het bekijkt vanuit Europese blik, zijn de BES-eilanden gewoon LGO's. Ja, klopt. Dat we dat binnen het Koninkrijk anders geregeld hebben, daar heeft de Europese Unie niets mee te maken. Klopt. Dus de toegang bijvoorbeeld voor EU-onderdanen uit andere lidstaten wordt niet geregeld door het Europese recht. Het is hetzelfde als bij ons. Maar ik moet zeggen, een Frans Sint Maarten, het Franse deel van Sint Maarten, wat een UPG is, die hebben in de jaren 80 van de vorige eeuw een enorme influx gehad, toeloop gehad van met name gewoon Fransen die daar naartoe gingen bij de economische crisis, omdat er geen beperking aan gesteld werd.
Dus daar wordt nu vaak, het is een punt van onderhandeling, dat niet zomaar iedereen zich onbeperkt kan vestigen. Ja. Dat moet je onderhandelen. Ja. Oké, tijdens Busby die vraag heeft het niet te maken met het lokale bestuur en diens onderhandelingspositie en wie er onderhandelt en hoe er onderhandeld wordt. Wauw. Ja. Nou, hoe er onderhandeld wordt, het is duidelijk. Hè? Het vraagt ook een goede onderhandelingsmethode. Het is zelfs de vraag of je eerst gaat onderhandelen voordat je de status aanvraagt, of dat je eerst de status moet aanvragen en dan gaat onderhandelen. Ja. Zelfs die punten moet je nog beslissen. Zoals ik al zei, het aanspreekpunt is het Koninkrijk. LGO's hebben wel een eigen onderhandeling samen met de lidstaten en de Europese Commissie over LGO-punten. Maar feitelijk is het Koninkrijk, dus dat is alles tezamen, die moet onderhandelen. En het is natuurlijk logisch dat er weinig Arubanen interesse hebben in zeg maar het hardlopen voor de onderhandelingen voor Curaçao. En het is niet meer dan logisch dat je Curaçaoënaars in de onderhandelingsdelegatie zet, dat onze afvaardigingen, die er echt zijn in Brussel, daar ook heel hard voor werken. Maar uiteindelijk is het Koninkrijk wat de afspraken moet maken en moet tekenen. Oké. Nou, zijn we bijna aan de tijd gekomen. Ik vond het heel duidelijk. Ik denk dat de mensen die ons hebben ook gevolgd het heel goed en duidelijk hebben gevonden. Voor een opsomming heb ik geschreven van UBG, die hoeft UBG-status, dan moet je wel een relatie hebben met Nederland om UBG te worden. Klopt dat? Klopt. Je kan niet autonoom zijn in de wereld. Dus je kan niet onafhankelijk zijn en deel wil uitmaken van Europa, zowel LGO als UBG. Dat kan niet. Nee, wij liggen niet geografisch in Europa, dus we kunnen niet zelfstandig lidmaatschap van de Europese Unie aanvragen. Nee. Oké. Maar stel je voor, je bent autonoom UPG of gemeente UPG of gemeente LGO, autonoom LGO. Je wil dan onafhankelijk in deze wereld worden, dan is het aan jouzelf. Dan kom je om jezelf terecht in deze wereld, toch? Ja. Dan heb je geen betrekking met Nederland, met Europa, met niemand. Jij zoekt het maar zelf. Je kunt je aansluiten bij de voormalige koloniën, de APC-landen, en dan kom je weer en dan moet je mee onderhandelen in het grotere geheel van Europa. Klopt. Als een handelsverdrag. Ja. Oké. Kan iemand die eigenlijk LGO zijn, UPG worden? Dat kan. En UPG naar LGO, kan dat ook? Ja. Net zoals volgens mij Sint-Bart is daarmee mee bezig weer, toch? Om weer LGO. Ja, die zijn LGO geworden. Die zijn LGO geworden. Eerst binnen het Franse systeem gewijzigd en daarna LGO geworden. Die waren UPG. Ja. Oké, ja. Dan weet ik genoeg. En dan wil ik het woord aan u geven als u nog iets wil zeggen. Nee, ik hoop dat ik wat vragen heb, zeg maar op wat vragen antwoord heb kunnen geven. En ik dank iedereen voor de vragen en net zoals jou ook natuurlijk hierover. En ik dank jullie voor de ruime tijd die jullie voor dit onderwerp nemen. Daar ben ik heel blij mee. Iemand vraagt van, nog een keer mevrouw Goudapel afspreken. Janis de Mon, we gaan over naar de serie van Coho, want dat is ook heel belangrijk. We gaan beginnen met de mensen die eigenlijk verantwoordelijk zijn voor het schrijven van het hele proces van Coho. Want wij van Intervisteco vinden dat het belangrijk is dat wij de goede informatie naar buiten kunnen brengen. Dus we gaan eerst met deze mensen praten en wellicht over een maand of zo komen we terug om Coho, UPG, LGO, alles bij elkaar te brengen. En dan kan iedereen een echte goede blik voor zichzelf hebben. Trouwens, voordat we weggaan,
Coho, die hele gedoe. Het is nog niet officieel, maar bestaat nu wel een landspakket die onze regering heeft eigenlijk getekend. Van die landspakket is een hele commotie ontstaan, want een heleboel dingen zijn eigenlijk gaan ingelden, bijvoorbeeld inkorten in een pensioen, inkorten bij jouw algemene ziektewet van SVB en ambtenaren en een heleboel dingen. Zullen wij deze probleem hebben als wij eigenlijk of UPG zijn, of als wij gemeente van Nederland zijn? Nou, laat ik het zo zeggen, als we van morgen plotseling gemeente van Nederland zouden zijn, dan vallen die regels natuurlijk niet zomaar weg. Maar dan kan het ook ineens op die manier opgelegd worden. Dan krijg je de Nederlandse regels. Dan krijg je de Nederlandse regels. Maar wat gaat gebeuren met de schulden dan? Ja, daarom gaat het niet morgen gebeuren. Dan krijg je er zal over onderhandeld moeten worden. Oké. Nou, ik zou zeggen bedankt. En zoals ik net heb eigenlijk aangegeven, van wellicht over een maand of zo ga ik u weer benaderen om die hele gedoe van Coho, UPG, LGO, al die dingen erbij te halen van hoe we eruit gaan komen. Maar ik vind het ik ben heel blij dat u eigenlijk deze uitnodiging heeft eigenlijk aanvaard. En dat u bent komen bij ons bent gekomen en uitgelegd. En uw tijd heeft eigenlijk genomen om met ons alle die informaties eigenlijk te delen. Dank je wel. Ik weet dat u over een paar minuten college hebt, dus ik ga u niet tegenhouden. Een kwartiertje moet ik online college geven, ja. Ja, ik ga u niet tegenhouden. En we houden contact. Wellicht over een paar weken. Als ik in Curaçao ben, dan kunnen wij samen koffie drinken. Is goed. Doen we. Okay. Is goed. Oké. Dag. Dag, tot ziens. Jona Iseta Batata, professor Flora Goudsappel, die Universidade de Curaçao, Universidade Flumencio da Costa Gomes, eta professor Enanang, e ela bini ela dá-nos uma explicação ampla, ela dá uma explicação também com dias, dus nos por aqui que constantemente escrevi, tem pantalla, e assim nos por forma beeld, mas meu para nós mesmos. Met espera que a série aqui de LGO UPG está duidelijk e que nos para compreender. Porque essa é a coisa mais importante. Porque uma tour é lá nos visa é confusão, tour é coisa não de pleitamento, tour é coisa não cutin, que o gente não tá besta fomentar, mas de comunidade é nota bom. É tá assim a gente não mais inseguro, é tá assim a gente não hinca medo de gente, então esse não tá correto. Me te quer que tá na seu lugar para cada quem eigenlijk tá ganha que o pueblo me está mais melhor informar, busca a informação correta e gente não correto para assim não por dar a informação correta também na comunidade. Agora que nós também para uma eleição de parlamento, nós temos uma eleição para vir a gemeente, nem sim, nem não, nem UPG, nem nada de cena, mas é uma eleição de parlamento, da verdade, sim, com partido duna su punto de vista for di promeke eleição, me vai eleição, pero se acaso me gana eleição, me queja si tal e tal coisa. Lo qual, a mim tá ganha hopi bom de partido, passo em ieder geval, for de adelantar la bisabo, eigenlijk kiko eta parapé, e nota hasi coisa, ora que acaba de ganha voto, eta dalu e kuchu dembo lomba, eta bisabo dembo cara adelantar. E tem processo aí nós sabemos eigenlijk te explica também door que coisa vira inteiro hype diferente gente profissional não profissional partido na que coisa se coisa inteiro assunto meio de comunidade nós decidi de bini com esse não aqui de qual me tenho bisabo me tá hope mimes personalmente hope agradecido para uma massinha hope mas vai buscar hope para mim também por hanha sa e assim me por papia me por opina me por pisa coisa ku mi tambe asinha DJ. Hopi. Danke por seguir-nos. Mi colega tá mostra su dedo riba jem de la gele bini tem bills. Javier, mas já boa noite. Feliz noite, Nati. Conta com
Bom, danke. Bom, bom. Mi sigue programa por parte, então me tenho que agradecer mas eu mesmo me quero dizer publicamente a iniciativa por vinco e ser aqui, diferente entrevista relacionada com o tópico aqui, passou sim mais essa aqui, assim, mas ainda sabia, a me tinha motivo de labor e não estava presente, pero me tenho visto que mais a opinião livro trabalho, né? Realmente vai ser bom trabalho. Então, me queria felicitar para o trabalho aqui. É coisa simples e me queria avisar. Danke. E mabinte, bisa nos seguidores, quando a gente dependente, pues nós também começar com a série a de corro, pues esse também tá muito importante para as nan também tá mais melhor informar. So nós temos paquete, nós começar com esse, que tá paquete, que tá encerrar, que turta e coisas que nós temos que vai, já tem conta com que nós por verwacht. Então para nós vai chegar na corro, que ainda tem que vai raad van staten, ainda tem que vai Tweede Kamer, dus PB Parlamento de Curaçao também, dus tem processo que tem que cana ainda. Dus nós também tem esse também para somar PC nós tem. O nami wak né, nami wak quando você não compreende nós precisamos nós também se coisa não, nami wak se me for via meu telefone, então me bisa nós se não queda mais tranquilo, se me pode via o telefone, pero nami wak não, eu fico com o meu number. Não, amigo, é mais bom o documento aqui. Funcionando nós não temos lei ainda, para não duvidar, algum tempo passar, não, amigo, quando é de pantalla, algum tempo passar, nosso mandatário não afirma algo. Trabalho show de firmamento que ele tem. Junto com o senhor Knops, correto. Show de firmamento, importante, não, importante para nós corda que nós afirma algo. Ja, então, klopt. Eu compreender que tu custa preto de branco poner com 3 firmas a bom. Nós pensa, vale bom. O ministro, presidente interino, de caso é o ministro de economia também afirma o documento na aqui. Sim, estava que era duna de conhecer que também toca parte de ecos e apesar que não tem nut, e também a participar. Sim, também participa. Agora, a mim apone de meu Facebook nesse man aqui como tem uma chegada tende de Eugênio Cleopa, por exemplo, ou de Coco, porque ela gaba Coco. Então, se não me tem boa notícia para você não. Mas boa notícia para você não. Se a luna hoje, 8 horas de noite de Holanda, 3 horas de tarde na Kosovo, Eugênio Cleopa está onde conosco. E assim nós estamos sali entre outros, nós sabemos mais coisas com ele, nós estamos que tópico aqui também. So, nós mestres papel de budget, nós mestres discutir de budget para nós ainda não milhão informar, ou não opinar, não saque não opinar. Então, naturalmente, me não Biden, cada quem sua opinião, pero me trabalha se como me lê alguma coisa riba Facebook, me diz se você não mestre lê, mas se você escuta notícia um pouco mais melhor, se você escuta notícia, então, sem brelbo de lante poner, logo tem outra opinião riba pelo qual que bota escrever hoje. Esse nós também podemos nascer ele, olha bom, nós não tá competir com nenhum mídia, nós não tá de guerra com nenhum mídia, com nenhum ende, nós tá nos cos, nós vinta se ele mais com aí acaba, nós tá queda se ele modo que bota hoje milhão informando. De luna hoje, bota hoje milhão informando, sim mais para lo me que para puntrele de com tem bureau na meio, se acaso, se é que verificar, é por escutar o programa aqui back, tem bureau de meio, que a gente não está especificar e para finalizar, para pedir subsídio na Europa. Se você nós estamos wak na onda, a senhora falta apela bisa pida nós estamos gabele, então nós estamos me escuta de live para contestar nossa pergunta. O programa de jalão também algo outro sim, ou precisa que é preta que o mestre vai entender olha aqui, so nós vamos piar ainda junto, jalão não nós está iniciar série. Misa acaba. Você acaba, ok, bom. Também já você
Nós temos começar um curso novo de Luna, queda pendiente, bota bem milha su flyer, subir, bota milha su coisa, subir, então bota vai mais informação. Nós vai programa na largo, cortico, bam, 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 bingo, bocos, bim, bom. Com a palavra de engaia tá bim duro of no bini? Bim bom of no bini. Ok, bom, well, bim bom of no bini, passamos de nós também conversar. Cortico, dirigido para certo coisa. Então nós estamos ali mais sobre a comissão de campanha, etc, etc. Pero queda pendiente PC, então queda pendiente também para sombra nós também temos mais informação relacionada com o lance paquete de corro que tem de mesa pendiente para avançar no seu conselho de exato. Então já Luna hoje também me tem programa de Partido Líder e me invitado de Luna tá senhor Errol Cova. Dus queda pendiente Shonang nós tá seguir dentro da caravana de entrevista com e amanhã eu esqueço não, amanhã nós estamos bancando, amanhã me deu aliás de cantamento, amanhã eu esqueci de tono, ou nota de tono, que me digo, botei um com amanhã noite, então amanhã nós temos aliás de cantamento, então me tem curso mais para já domingo nós também temos 3 motor, que me queda pendiente, para já domingo nós também temos 3 motor junto com nós, que me coisa do hobby bom, Shonang, corda bom, nós está pedindo água, tá? Onde a plataforma aqui, a boca de dirigir, a boca de decidir. Que como que mira aqui de banana, nós está pedindo água para cooperar com nós GoFundMe, então assim aí nós podemos dar assim e costa um bom pago. Onde bisa basang nós nesse material não é? Padahal bisa na não gosto caro, não, pero mais um coisa novo aqui, wak? Nati batawa mais um coisa novo. Ai, me dá uma bastel, bossa? Me dá uma bastel. Sério, me dá uma bastel. Agora que me estou buscando um ninang, enkel bloque me que uno, eu vou conectar meu telefone aqui na mesa que existe. Eu vou conectar meu telefone, ou me live em auto noite, que nós podemos usar esse hoje de auto noite. Que me diz não que é dependente, você não cooperar com nós, se você não corso, manda um inbox para nós está manda o número de conta de corso, então assim nem botar me por tá onde não custa cooperar com nós. Sim, lá nós me sabe, a matéria não programa que me acabou de dizer. Nossa, me agradeci turende para seguir nós, danke para estar junto com nós, carga com nós, sintonizar nós, comentar, dar uma boa opinião, mais danke. E queda pendiente para a seguinte série que nós vai começar com essa série de Corro. Bye bye, passa feliz noite, feliz tarde. Bye bye. Tchau.